De rechter vindt poging tot deerslag, stellerij met geweld, zwiere mishandeling en aanpassing alle keer ontoond. Antonio en Enise, al vaak Bonnie en Clyde neemt, binnen nevens de rechter beide volslijn ter rekeningsvetbaar. Door het handelen van de verdachte is meermalen een ernstige, diepe en soms ook een vernederende inbreuk gemaakt op zowel de lichamelijke als de geestelijke integriteit van de slachtoffers. Een aantal slachtoffers heeft zich onder behandeling van professionele hulpverleners moeten stellen vanwege de door hen opgelopen trauma's en ervaren angsten, welke behandeling in een aantal gevallen tot op heden doorloopt en, naar het zich laat aanzien, ook nog in de toekomst zal moeten plaatsvinden. De slachtoffers hebben een recht op een ton ontskeervergoeding. De rechter zei in zijn uitspraak nog wel dat Antonio een groter onderdeel hier in de strafbare feiten als Enise. De twee sloegen in februari vliegen IETA in Echten in Drenthe, Meppel, Lagemeerde in Brabant en op 2 plekken in Enschede. Het Openbaar Ministerie eerst begin maart 16 jaar celstraf in Antonio en 14 in Enise.